Zo, ik ga hem even vers zetten. Hey Daisy. Tje. Ik heb het erop kregen. En hier ik. Ik zal net achter. Maar als ze nou, dan moest ik mijn beet houden. Hij is helemaal wit. En ik heb wat op zijn neus gekregen. Dat vind ik eng. Maar ik heb hem er vast in, maar wat bigs en dan lukt het. Spidey en Daisy. Dat is wel leuk om te zien. Spidey wordt steeds meer geaccepteerd, maar nog net helemaal. Peach, Daisy, Glendy, Mario en Spidey. Zou het goed komen? Hey. Yveske, Rijntje, Wunder, Sally, Coralle en Uniek. En hier is Peach. Ja, ik zou zeggen, haar hier is veel, haar witte hier, maar er zit nog 1 of 2. Nou, minimaal. Goed zo, Reisje. Hey. Kiki? Ja, eruit. Hup, eruit. Eruit. Dat vind ik gevaarlijk. Oh, wat erg. Oh, jongen. Nou, Reisje is voor het eerst in de bak. Nou, kom de saai heen brengen. Dus dat gaat heel erg goed. En ik dacht, krijg ik met die oren binnen even ziekje. Misschien loopt hij nog wel bij Stalgie. Want daar ziet natuurlijk zijn naam op. Nou, in de bak had hij nog een beetje skaat, maar... Oh, dan lijkt het echt net goed. Ik hoop echt dat het beter wordt.
maar, Spidey. Spidey. Kom maar, Spidey. Spidey, Peach, Daisy, Daisy en Mario. En Glendy. Spidey, Glendy en Mario. Peach en Daisy. En Rising Star en Juger. Spidey, Glendy, Mario, Daisy, Peach en Rising Star. Uniek en Wunder. Hey, Wunder. Sally, Coralle, Yveske en Rijntje. Hé, Yveske. Hij krijgt al molken, jongen. Lekker. Ja, dat is van jezelf. Dat is net zo lekker voor die. Kom. Uniek. Hey Yveske. Spidey en Rijsie. Nieuw BFF's. Kom maar. Is mooi? Goed zo, Rijsie. Goed zo. Goed zo.
Piet en Spidey. Weer eindelijk vriendjes. Oh, wat mooi net. Hey, ophouden. Dat is wel gemeen van die, hey. Nee, dit is net voor die, Spidey. Dit is voor Yveske. Yveske! Nou, sta maar. Doei. Spidey, Daisy en Spidey's zuske Piet. Mario en Glendy. Hey. Hoi. Hey Mario. Hallo. Ja. Rijntje. Uniek. Korallen. Oh, ik denk waar is Yveske? Maar die is daar. Die zit bij korallen. Wonder.
En Sally. Hé, hey, Rijsie. Hé, hey, jongen. Was we naar binnen?